Dit is het programma Derch de Bibel van Zilverne Magie met de stem van prediker Elmer Arema. De Bibeltekst voor dit programma is Efeesa Kapital 1, vers 7 en 9. Wenn du allgemein angeschaut hast nur dit Programm, Derch de Bibel, dann wirst du gemerkt haben, dass Prediger Magie viel Zeit gebraucht hat, diesen Efeserbrief zu errichten. Dit ist doorwegen, dat er so viel Bannen ist in diesem Brief. En dat Programm sah wie, wo Gott uns gewählt hat, dass wir sollen seine schuldlose Kinder sein. Wir sagen, dass dit all gedonen hat, ehe de Welt den Grund legt. Von der, wo wir seinen Wort an alle zu bedienen haft, wann das sagt, dass wir haben Sündenvergebung durch Jesus sein Blut. Mein Freund, wenn du dir noch nicht klar bist, wo du kannst die Gewissheit haben, dass deine Sünden betont sind, dann lade ich dich weiter an, das Programm zu horchen, um zu sein, was das hier in Efeser sagt von, wo Jesus sein Blut gegeben hat, für die ganze Welt Sünden-Schuld. Herr, ich danke dir weiter für dein Wort und bete, dass du das machst. Richtig segnen zu alle Zuhörer. Amen. Hier ist mit Ihnen der Prediger Elmer Arema. Nu vandaag zijn we weiter aan dat eerste kapitel in den Efeserbrief en vangen nu aan bij den 7e vers. We worden nu zien dat God de Zoon, Jezus Christus, voor de gemeente betaald heeft met zijn bloed. En dat is wat de 7e vers ons nu zeer klaar en eenvoudig zegt. En wem je nu de radung had durch zijn bloed, de vergeving voor de overtredingen, no zijn rijke genade. Deze vers hier zijn meest zo als de spitsen van hoge boy, en we hupsen van een zo'n spits naar de nächste spits. Mir is egal zo dat we eenmaal worden aanlanden, en dan worden we de voren. Maar dat schijnt es niet zo, door als ene zeer wichtige waarheid naar een andere. En dit hier ook nu worden. Dit is zo zeer wichtig voor ons, besonders zo als weltmensen denken, en deze tijd is. Zij wat hij zegt. Wie had de radung durch zijn bloed, onze zinde vergevenis. Dat is wichtig dat we dat beobachten. Hij heeft ons geraad. En wo? Na durch zijn bloed. Nu gaan we van de eeuwigheid naar wat we tijd namen. En de vergangene eeuwigheid had God ons gewild. Hij had ons voorher bestemd. En hij had ons aangeneem gemaakt en zijn liefste, Jezus Christus. En dan komen we van de vergangene eeuwigheid en tijd in, waar God de plans die hij had, te zien Jezus geeft, die dan in deze wereld in kwam en zich met tijd beschränkt, zodat hij de gemeente opbouwen kan. Nu, dat is een historische waarheid dat Jezus in deze wereld in kwam, bij 2000 jaar terug. Dat we eindelijk God en mensheid in gekomen. En nadat dat hij 33 jaar met mensen gewoond en gewandeld had, stierf hij op een kruis en werd begraafd, en hij stond van dood op en zijn charpe, en aan een stoot voer hij terug naar hemel. Dat zijn dan de historische waarheden die God zijn woord ons duidelijk maakt. En während en in dem dat hij hier in deze wereld weer, maakt hij de radung mogelijk voor ons, en hij deed dat door zijn bloed. Dit is even niet wat dat mensen dergweg wellicht aannemen. De meeste mensen willen een fijne, strome religion hebben, dat aan God vele maakt, niet een religion dat toe aanzegt dat zij zinder zijn. Jezus zijn kruis is niet hoog beroemd, maar de meeste mensen, dat is de stolte mens, je aan. En dat is zo dat in veel gemeenten nu, in onze tijd, zijn er leider veel kerken, die leven wel mensen goed vele maken, als te aan daarvan te reden dat zij zich bekeren moeten en Jezus aannemen, dat hij aankan van ihre zin raden. Die willen niet, zoals zij dat volken namen, een bloedrige religion hebben. Veel predikers die een goede predigt houden kennen, worden niemals van Jezus zijn bloed oder dat kruis reden. Nu heb je vroeg weer jaren terug naar beroemde prediker gegaan en had te hem gezegd, dat dat zeer je een aanweer dat hij zoveel van dat bloed reed. Zij had te hem gezegd, mij is dat jegen aan, dat du van dat bloed redst. Ik zie een vrouw,
respect wordt in deze stad, en mij als dat verwaderen van dat bloed te reden, dat deed mij beleidje. De prediker had te haar gezegd, ik stem met die met dat het jegen aan is. Maar dat eensje dat jegen aan is onze zind. Dat is wat jegen aan is, en de radung en dat bloed. Diene en mijn zind. Zo'n passiert iedermaal, besonders in onze grootsteden. Zoals een man en zijn vrouw toen nie een prediker gezegd hadden, dat zij wenste dat hij niet te veel van dat bloed reden wordt. Hij had te aan gezegd dat hij niet te veel van dat bloed reden wordt, wils dat we onmogelijk te veel van dat bloed te reden. Vriend, onze radung is op Jezus zijn bloed geboet. En ik zei die, daar zijn geen wolken, maar dat geboe. Goede wolken kunnen niet methelpen die radung teweeg te brengen. Dat is bloos dat Jezus zijn bloed, dat wie de radung ha. Jo, dat is over den natuurlijke mens jegen aan. De Hebreeënbrief schrijven zegt dat zoals dit. 10e kapitel in Hebreeën, de 6e bij 13e vers. Brandapfer en apfer verzind, je vallen die niet. Dan zei ik, kijk, ik zie je komen, en de eeuwschrift van boek staat het geschreven, dien welle o God te doen. Noordem als hij zei dat apfer en goof en brandapfer en apfer verzind, wist u niet, en je vallen die ook niet, die nu dat je zat je apfert worden, dan zei hij, kijk, ik kom dien welle te doen. Hij neemt dat eerste weg, dat tweede op te richten. Durch des welle, en dem dat Jezus Christus zijn lief je apfert is, een voor allemaal, zijn we nu geheiligd. Aan ene hand staat de priester dag voor dag een apfert volken dezelfde slachtapfer, die niemals kunnen de zin wegnemen, maar aan de andere hand, deze heeft een apfer voor zin gebracht, en heeft zich voor immer doorgezet tot God zijn rechte hand, en loert van dan, wat zijn vriend aan zele tot een voetbank gemaakt worden. Also, moet God den plan red voor de gemeente of de kerk, en de zin? Nou, die kwam in een tijd en dan van de eeuwigheid naar de kerk met der respect te hang, zeg maar. En dat ganse het Oude Testament heeft te doen daarmee, dat de zin kan bloos verzeind worden door dat bloed van een onschuldig tier. Maar zoals dat Hebreeënboek dat zo klaar maakt, dat kan niemals de zin wegnemen, dat de zin bloos toedekken. Bloos Jezus Christus kon durch dat Opfer van zijn Körper en zijn bloed de zin werkelijk wegnemen. Dat is dan wat Paulus hier meint, man hij zegt, en wem wie nu de radung hebben durch zijn bloed. De vergeving voor de overtredingen, no zijn rijke genade. Nu, dit is de leefste genaamd wordt, aangenomen en dem leefste, en dat is je dan Jezus Christus, en wem wie de radung hebben, en de radung is Jezus Christus, zijn hoofdarbeid. Eigenlijk is dat hier in dit vers de radung, en wem wie de radung hebben. Dat heeft de radung als dat wichtigste woord hier. Dat is niet een radung, dat is de radung. Dat is wat Jezus Christus voor ons deed, als hij naar deze eeuw kwam. Dat we zo als hij dat moek, zoals hij zei, zoals in Matthäus 20, dat 28e vers, waar Jezus zei, zoals die mensen zijn niet gekomen is, zich bedienen te laten, maar te dienen en zijn leven aan te geven als leesgeld voor velen. Hij kwam een priestertolle verdienen en mijn radung, zeg maar. Wie weer geloven tot de zin, en hij kwam den priestertolle, zodat we kunnen vrij zijn. Er zijn 3 woorden in het Testament, die we even zat hebben als radung. Een van die woorden is een woord dat zo wordt gebruikt worden, van een naar een marktplaats ging wat te kopen, en dat is een wichtig woord. En in einem zin is dat zo als dat hier gebruikt wordt. En kan een beeld aan zijn hebben van een huisvrouw, die 's morgens naar de marktplaats gaat wat gemies te kopen. En ze legt dat geld door op den dash aan als tolling voor dat wat ze daar uitgeleest heeft. En wanneer ze dat geld gegeven heeft en jana dat genomen heeft, dan zijn die zaken zaken die je hier nu aan, zeg maar.
zij haft voor die betaald. En wanneer dat dan voor dich is, dan neemt zij ihre zaak en gaat in huis. Also de enige gedanke van dat woord zo gebruikt wordt, meent dat woord te chepen en weg te nemen. Dat is dat woord in Griechisch dat Paulus gebruikt in 1 Korinther 6, 20 vers, dan je zijn voor een dere prijs gekocht, door een verherrlicht God en jun scherpe. Jezus kwam en kocht ons vanuit den gelovenmarkt. Dat is dat woord en dat is wat dat meent. En dan is er nog één woord dat in Griechisch gebruikt wordt, dat we radung even zaten, en dat is waarde zo dat het gebruikt wordt, dat uit een marktplaats gekocht wordt, aber ditmaal is het bloos voor persoonlijke gebruik. Nu, wanneer du wem zit en marktplaats gaan en door vlees en je chepen, en wat emma en dan naar huis gaan, en die zelfs brokken niemals waarde te verchepen. Maar weinig onderscheid, aber door essen weet van een onderscheid. En dat eerste kunnen die verkauft worden, wanneer weer dem die zeeënedig veelde, en dat dan waarde verkauft wordt. Hier nu is het verzoend dat niet waarde zal verkauft worden. En in dat 3 kapitel in Galaten, de 13e vers, is dit woord gebruikt. Christus heeft ons losgekauft van den vlucht dat het gezaad bracht, en dem dat hij een vlucht wordt voor ons. Dan dat staat geschreven, vervlucht is een jede die aan een kruis hangt. Nu dat meent dat Jezus ons niet bloos gekauft heeft, aber dat we niemals waarde zullen aangegeven worden, te verchepen. Hij betaalt den prijs voor onze radung en ons wordt niemals waarde op den wereldmarktplaats genomen worden te verchepen. Dat meent dat we nu vrij zijn, vrij dem Herr te dienen. Niet zo te doen als we willen en een zin leven. De ganze mensheid is in de zin aan slaverie te de zin verkauft. Hij is eindelijk een gevangene aan een zin. En wanneer dat verstrijden wil, dan brengt hij bloos randchecken ten zijne dat mensen in een zin verskloofd zijn. Mensheid in grote ganse is vervoerd in een zin. Hij kan zelfs niets doen als zinje. Aber Jezus kwam ons los te chepen van de slaverie. Hij betaalt den prijs voor ons losschepen met zijn eigen bloed. Dat is wat Jezus meent als hij zegt, wanneer de zin je vrij maakt, dan zij je werkelijk vrij. En zoals ik zei, dat heeft hij gedaan durch zijn bloed. Peter redt daarvan in 1 Petrus 1, 18 en 19, wils je weten dat je niet met verjankelijk wezen zijn geraad worden, zoals zilver oder goud van dat nutsloze leven dat je van jullie verelderen met arven, aber met Jezus zijn christelijke bloed, zoals een lam, en dat geen zin oder aangeschikt het weer. Jezus zijn bloed is zeker veel meer waard als veel zilver en goud. En weet, daar is niet zeer veel bloed en eigen mens zijn karper. Zonder die zo'n studeren en met arbeiden, zei je dat daar maar bij 3 gallon oder weniger is en een abgewaschener mens. Aber de waarheid is dat ene drap van Jezus zijn bloed is genoeg. Jeder zinde op deze ganze eerd te raden, wanneer die aan vertrouwen worden. Wie had de radung durch zijn bloed, en hij deed ons dem weg raden, wie zoals hij zegt, ohne bloed vergeten is, dat geen zinde vergevenis. Dat is dat Oude Testament principe, en dat jeet de ganze mensheid aan, van Adam wat de laatste de hemels wordt in deze wereld, en dan geboren zijn. Dat is niet durch dat bloed van asse oder kasse oder schoop, aber met Jezus Christus zijn wertvolles bloed. En wanneer God ons vergeven deed voor onze zin, dan is hij niet blind tot gerecht, en gerechtigheid en heiligheid. Er moest bloed vergoten worden voor zinde vergevenis. De zinde schuld moest betaald worden. Dat we het zien moet staan.
Nu wil ik hier proberen een onderscheid ver te brengen. Daar is een onderscheid tussen wanneer God ons vergeven deed en wanneer wie een dem andere vergeven doen. Vergevenis im grote ganze meint dat die zin waargenomen wordt, die fehler oder wat immer. En wanneer we aan mensen vergevenis denken, dan is dat immer dat die schuld aan sie gezet wordt. Dat heet, die wordt niet betoeld in dem zin, die schuld wordt bloos uitgestrekt, zeg maar. Aber harch, God zijn vergevenis is niet bloos zo als wanneer hij die schuld uitstrekken deed. Dat meent dat die schuld moet betoeld worden en vallen, wanneer God zal gerecht zijn. Anders gezegd, mensen vergevenis kan passeren verdem dat die schuld vergeefd is. Aber wanneer we aan God zijn vergevenis denken, dan moet die schuld in werkelijkheid betoeld worden. Een rechter had eenmaal gezegd, wegen een verbreker, dat wanneer God vergeven kan, dan kan hij ook vergeven, en had dem verbreker losgelaten. Aber harch, mijn vriend, wordt hij wellig zijn dem verbreker zijn straf op zichzelf te nemen? Dat is wat God deed. Een prediker had ook gezegd dat geen merder, die met vliet een anderen had doodgemaakt, zal losgelaten worden, dem zal aangebracht worden. En wanneer de rechter dat niet zo bestemmen wil, dan zal hij niet als een rechter op zijn rechterstoel zetten. God zijn vergevenis, vriend, is op dem grond dat Jezus Christus, God zijn zin, die schuld en straf voor ons mensen verbreken en zin op zich neemt, en die hem vallen betoeld. Also de schuld wordt betoeld. En wanneer de schuld betoeld is, dan kan een mens gans en gar vergeefd worden. Dan zonen die dat niet aannemen willen. Wanneer een mens God zijn vergevenis niet aanneemt, dan moet hij die straf zelfs dragen, en du weet wat dat meent. Dat meent dan einfach de haal. En dat is zo of du dat leeft oder niet. Jezus heeft zijn bloot haan, meest 2000 jaar terug. Was du
dat ontziet zaten? Mensen nu in deze tijd denken, ze zijn zo klug en alles, dat ze niet brokken den Herr Jezus aannemen. Ze denken zo, ze zijn fähig in zichzelf ihre ene rading te vinden. Aber ik zei die zijn verloren. En wanneer ze zich niet bekeren en den Herr Jezus aannemen, dan zijn ze krijgt zo verloren als de erste zinde dat de wereld jemals gezien heeft. God zijn vergevenis komt nu ons mensen bloot echt dem Herr Jezus Christus zijn bloot. En dat is immer taub verbonden met Jezus zijn bloot, wanneer dat in de Bibel van onze vergevenis redt. Dat heeft te doen met Jezus zijn bloot, of du vergeeft best oder niet, vriend. Dat is hoe wertvol Jezus zijn bloot is. Als Jezus in deze wereld en neemt kwam, deed hij zichzelf demietje. Neemt knechts natuur op zich, zodat du en ik kunnen Gottes Kinder zijn. Hij kan onze zin vergeven, wils hij die volle schuld betaald heeft. Niet bloos voor die en voor mij, maar ook voor alle mensen in de ganze wereld, wanneer ze dat bloos aannemen worden. Paulus redt daarvan, in Apostelgeschichte 26:18, wo hij zegt, de nationen ihre ogen op te maken, en van de duisternis naar dat licht te leiden, en van dem zoten zijn macht naar God, dat ze vergeving voor ihre zonde krijgen, en een aandeel ha aan den, die durch den Glaube geheiligd zijn, durch den Glaube, die in mij is. Vergevenis voor de wereld komt nu ons op den grond, wat Jezus voor ons gedaan heeft op dat kruis. Zie ook wat we in Lucas 24:47 lezen, wo Jezus te zijn jingen reed en zeid, en dat durch zijn naam busse en zindevergeving gepredigt zal worden, mank alle veldje. En dan zegt hij te aan dat zij zeeg zijn van al die dingen. Also, we herrading durch zijn bloed, sogar de zinde vergevenis. Paulus redt er ook van in Kolosse 1:14. Jezus zijn bloed dat hij op een kruis vergoot en zijn dood, zijn de grond voor onze vergevenis. Ohne dat is dat geen vergevenis. Keine. God kan niet vergeven wat de schuld betaald is. En o mijn vriend, ik zie zo zeer dankbaar dat de schuld betaald is. Jezus heeft de schuld betaald. En Römer dat 5e kapitel, de 15e vers, zegt Paulus, aber niet zo als dat overtreden, is ook de goof die vrij is. Wils, wanneer een man zijn overtreden, vele dood zijn, der God zijn vele grotere genood, en de goof der die genood, dat der een man Jezus Christus gekomen is voor veel rechtlich te hebben. En dat woord dat ik overtreden, overzaad ha, is hier gebruikt voor onze zin. Dat is ook dat woord dat voor Adam zijn zin gebruikt wordt. En zoals Römer 4:25 zegt, die voor onze zin aangegeven wordt, en van dood opgewekt wordt, dat we kunnen gerechtvaardigd worden. Dat meent dan dat al onze zin, niet bloos waardje, maar al onze zin, kan vergeven worden door Jezus zijn bloed, dat hij op een kruis vergoot. En dan ook, Jezus heeft de gemeente gekocht met zijn bloed. En al dit is gedaan door dat rijkdom van zijn grote genood. Dat zijn interessante woorden, vriend. Door dat rijkdom van zijn genood, denkt hij dat een beetje nou. Eindelijk zal einer dat even zaten als no dat rijkdom van zijn genood, niet uit dat rijkdom. Er is een grote onderscheid of dat no of uit is. Kan ik hier een bijspel gebruiken? Wel, wie moet zeggen dat een rijke man wat deed. En hij heeft door een jong die hem een beetje helpen deed. Wanneer ze deeg zijn, dan geeft de rijke man dem jong een 10 cent. Hij wordt dem jong dan uit zijn rijkdom gegeven ha. Maar zeg je niet door no, als hij rijk weer oder no zijn rijkdom zeg maar. De rijke man had kunt veel meer als dat doen, onder dat aan dat wordt gerukst ha. God heeft niet zo als dat gegeven, vriend. Hij heeft ons no, oder derch, dat grote rijkdom van zijn genood gegeven. Dan denk ik aan wat we in dat Johannes evangelium lezen, en 1:16, en uit zijn volle moed hebben we alle genomen, genood en meer genood.
Nu, vriend, we gaan nog niet veel wat gereed van God zijn genade en Jezus Christus. We worden dat even nog proeven te doen. Aber God heeft veel genade. Jaren terug zong we volken een hoogdienst het leid. En dat leid ging dus dit. Ik drinke van der kwelle, die niemals verziegt. Ere zij dem Herr. Hij is rijk en zijn genade, hij is wellig. Ik zal leven zeggen dat hij jaren wel nog zijn rijkdom van genade ans genade geven, zoals ans dat veelt. Hij vreest zich, wanneer we aan dat loten ans genade te geven. Hij heeft veel, tom every vriend, voor die en voor mij. We kunnen immer genade vinden te helpen ans dat veelt. Zijn genade is rijk tom vergeven en rijk tom ans helpen en ans christelijk het leven. Genade om ans helpen om stonen te blijven. Dat is dan dat eerste en jo. Dit is een rijke brief, is mij zo. En nu komen we bij de 8e vers. En dit is dan dat tweede, dat hij voor ons deed. Efeesa 1, 8e vers. Dat hij ons rijkelijk gegeven heeft en alle wijsheid en verstand. En heeft dat geheimnis van zijn wille bekend gemaakt, door dat wohlgevallen van zijn wille, dat hij aan zich vergenomen had, voor de verwalting, voor de bestemde tijd, dat hij alles aan Christus toebrengen wordt, of dingen in de hemels, oder op de aarde, en aan. Hij heeft ons niet bloos geraad door zijn bloed, maar heeft ons ook dat geheimnis van zijn wille bekend gemaakt. Maar ik word dat maar te loten bij het nächste Mal. Maar dan God te zegen, mijn vriend. Först har kastat runt